Goedenavond, heren. We zijn er weer. Ja, goedenavond. Gelukkig wel. Nou, inderdaad, gelukkig wel. Niks gecanceld, niks à la Anouk, hè? Ja, zo, dat is ook een verhaal, hè? Om maar even met een deurtje in huis te vallen. Had je op een gegeven moment die reactie gezien van, zei het Raven van Dorst? Of ja, Raven Dorst? Ja. Nou, die had dus zeg maar... Die verandert ook iedere maand haar naam, hè? Maar goed, dat terzijde. Ja, en de geslacht. Nee. Ja. Maar, oh ja, daar gaan we alweer. We zijn echt cool, jongens. Die had dus ook een foto gemaakt, ook op de wc. En ook van, nou ja, wat dingetjes. Ik vond dat eigenlijk wel een mooie passende reactie. Maar wat vinden jullie er nou van? Ja, ik vind dat je gewoon niet gecanceld mag worden. Nee? Nee. Jij bent anti-cancel, zeg maar. Ik ben anti-cancel culture. Cancel de cancelers. Ja, zo. Ja, die. En jij, John? Ja, ik word er ook dood en doodmoe van. Iedere keer al de gecancel en het hele woke gebeuren. Maar goed, dat weten jullie van mij. Het is ook dinsdag 13 februari, de dag Burger King vorig jaar meer verkocht. Terwijl de concurrentie die zag de verkoop juist dalen. En de laatste voor vandaag, dinsdag 13 februari, de dag dat bekend wordt dat de gecremeerde kroket Rachel Hazes geen eigen reality show krijgt. Burger King heeft vorig jaar veel meer hamburgers verkocht dan concurrenten. Zoals McDonald's of KFC. Ja, de rest, eigenlijk de trend is een beetje dat alles een beetje gedaald is. Hè. Mensen gaan gezonder eten. Ja. En nou ja, die houden niet zo van een McRat of zo. Of, McRat? Zo, dat is ook een verhaal. Dat is ook een verhaal, ja. Heb je zo gespot op de parkeerplaats in Leiderdorp? Ik ga er voorlopig niet meer naartoe, hoor. Dat was er een paar weken geleden, maar ik heb er echt geen een gezien. Nee. Nou, ik heb het filmpje gezien wat nu veilig gaat op social media. Ja, dat is niet misselijk. Nou, het zijn wel grote ratten, hoor. Ja, wat daar over de parkeerplaats ontloopt. Die eet alleen maar McDonald's of KFC. Ja, wat dacht je dan? Die komen daar niet voor de salades, zeg. Altijd mensen die voor Burger King zijn of voor McDonald's. Oh, jij probeert gelijk weer ons in twee kampen te zetten. Nee. Je hebt altijd ook nog KFC. Dat is de laatste jaren, laatste paar jaren is dat weer niet genoeg gebeurd met corona. Je hebt Burger King mensen en McDonald's mensen. En wat ben jij? KFC. Ja, ik vind KFC op zijn tijd wel lekker, ja. Ja, jij bent wel van de kippetjes. Ik ben wel van de kippetjes, inderdaad. Ja, en ik weet van Sean. Sean is ook wel van de kippetjes. Ja, maar ook wel van de Mac. Ja, anders zit je dan ook niet drie keer per week, hè, John? Ja, drie keer per week is wel wat. John, zeker twee keer. Zeker twee keer. Er zijn ook wel weken dat het meer dan drie is, toch? Nee. Jij hebt nog nooit één week meer dan drie keer bij een fastfoodketen gezeten? Nee, dat heb ik niet gehaald. Twee keer wel, maar drie keer nee. Nee. Nee, echt niet. Ja, nee. Oké, nou ja. Vraag personeel, maar die kennen me wel daar, denk ik. Maar, ja. Vraag personeel maar, ja. De hit. Or shit. Iedere week komen wij weer met nieuwe muziek. Een soort New Music Tuesday evening. En dan gaan we eigenlijk de luisteraar laten beslissen. Oftewel, jij gaat dus beslissen of wij een track vaker gaan draaien of niet. We hebben deze keer gekozen voor een artiest. Nou, dit is echt wel buiten categorie eigenlijk. Nou, dat kan je wel zeggen. Maar, ik moet zeggen, haar laatste x-aantal albums... vind ik weinig goeds tussen zitten. Maar misschien dat ze nu weer de weg omhoog gevonden heeft. We hebben het over Beyoncé. En ze heeft het nummer Texas Hold'em. Zou je van poker houden? Nou ja, dat kan je misschien horen in het liedje. Dus luister goed naar de tekst. Ga dus naar onze Instagram, @TheMichaelAndAliShow. En dan kan je dus stemmen of je deze track vaker wil horen. Dit is de uitslag van de Hit or Shit. Deze track is een... shit. Ja. Helaas. Helaas, een echte shit met 67%. De vraag van vandaag. En de bedoeling is dat we geen vragen gaan stellen die we al een keertje eerder hebben gesteld. En dat je gelijk moet antwoorden en niet eerst de vraag mag herhalen, meneer Ali. Precies. Ja, Mike, hoe ziet een goede relatie voor jou uit? Dat je elkaar niet zoveel ziet. Dat is wel het geheim van een goede relatie. Ja, hè? Kan je ook geen ruzie maken. Ja, inderdaad. Ja. Nee, dat je gewoon een goede balans hebt tussen je relatie en je eigen leven, om het zo te zeggen. Ja. Wat zou je doen als je één dag onzichtbaar zou zijn? Three Mississippi. Wat zou ik doen als ik één dag onzichtbaar zou zijn? Oh, hey, goed daar. Vraag er al. Ja, 5 Mississippi. Inderdaad. 6 ja, Mississippi. Maar ik zou zoveel doen. Echt zoveel. Nou ja, voorlopig hoor ik nog zo weinig. Nou, ik zou vooral in jouw buurt zijn om te checken hoeveel jij roddelt over anderen. En of je dat überhaupt doet. Op vakantie met je beste vriend. Met een B. Of met je vrouw. Ja, nou ja, dan zeker benen. En ondertussen is John weer aangeschoven. Want John, wij doen een hele leuke winactie bij Unity. Speciaal voor de Valentijn. En jij weet alle ins en outs. Zeker, want wij hebben de handen ineengeslagen met Sligro in Leiden.
En ja, onze volgers op unity.nu die kunnen vrijkaart winnen voor Paaspop. En dat vindt plaats op donderdag 28 maart. Het is een gewild festival, heb ik gehoord. Nou, zeker. Ja, het schijnt al helemaal uitverkocht te zijn. Ja, ja, en André Hazes komt er, direct. Ja, dat is wel een naam, hè, André Hazes. Ja, ja, zeker. Junior, even voor de zekerheid. Ja, en je kan dus kaarten winnen via onze Facebookpagina. Kijk, en wat moet je dan daar? Moet je er nog iets voor doen? Ja, je moet een gedichtje schrijven bij de comments. En dat moet je dan richten aan je schatje. Die moet je ook taggen. Je schatje moet je ook taggen? Ja, dat moet je zeker doen. Dus tuurlijk. Je kan niet een anoniem. Nee, je krijgt het niet zomaar natuurlijk. Je kan er eentje voorlezen. Nou, dan ben ik wel heel benieuwd naar hoe jij dat doet. Wacht even, dan pak ik even een passend achtergrondmuziekje. Het berichtje is van Jennifer. En Jennifer schrijft: Bert Stoel is mijn liefste Valentijn. We zijn al 25 jaar getrouwd. Is dat niet fijn? Festivals en muziek vinden we helemaal top. Wie weet kunnen we samen genieten op Paaspop. Direct vinden we allebei ontzettend goed. En Donnie tovert ook een glimlach op mijn snoet. Ik hoop dat ik Bert mag verrassen met dit leuke festival. De bubbels, die zijn ook fijn. We kunnen dan proosten op ons lange samen zijn. Hartstikke idee! Wat lief! Ja, vond ik dus ook. Dus eigenlijk is de bedoeling gewoon, je maakt een gedicht voor je schatje. Je deelt het op de unity.nu Facebookpagina. Ja. En wie weet kan jij erbij zijn bij Paaspop. Ja, en we gaan 3 keer 2 kaarten weggeven. Oh. Ik ben ook heel benieuwd of Bert het fijn vindt dat ze 25 jaar getrouwd zijn. Nou ja, ik weet niet. Ja, dus kan je zien of Bert gereageerd heeft? Nee, Bert is nog niet gereageerd. Oh, ja, misschien Bert wel helemaal geen Facebook of zo. Dat kan ook natuurlijk. Ja, nee, hij is getagd. Hij is getagd. Nou ja, zometeen na Louis Fonsi en Daddy Yankee met Despacito ga je ook nog horen hoe Ali een heel mooi gedicht heeft voorbereid voor zijn schatje. Lieve Iris, in de stille nacht, bij maanlicht zo blauw, dwaalt mijn gedachte alleen naar jou. In elke ster, een liefdesgloed, heel gauw, wil ik fluisteren, jij bent mijn vrouw, ik hou van jou. Ja, dit was hem? Dat was hem. Oh, je galm staat ook gewoon nog aan. Ja. Nee, dus dit was jouw liefde. Nou ja, ik zou zeggen, maak hier even een transcript van. En dan kan je hem op Facebook plaatsen. En wie weet win jij dan wel die kaarten voor Paaspop. Volgende week zijn, nou ja, ik zeg we, maar zijn jullie er weer? Ja. En dan met een waardige vervanger in de vorm van Elmar. Ja, we gaan Champions League spelen, hè? Ja, jullie spelen normaal Europa League en nu Champions League. Oh. Nee, ik heb een welverdiend midweekje weg, ga ik. Jullie gaan gewoon door natuurlijk, hè, want de show must go on. Altijd. Dus volgende week zijn jullie er weer van 7 tot 9 op de dinsdagavond hier bij Unity.